Ik zou graag hebben dat jullie je in tweeën verdelen uit de groep. En aan de achterkant van de flat komen we gewoon weer samen. Ja. Dus het maakt nou even niet uit met wie je bent. Hier is hij als laatste gezien. Heb jij iets met Gino? Heb je connectie met hem? Nee, totaal niet. Ik heb zelf kinderen en dat is connectie genoeg, denk ik. Dus je hebt een oproep gedaan op social media. Ben je tevreden over de opkomst? Ja, eigenlijk wel. Gelukkig. Meer was beter, maar we mogen tevreden zijn. Nee, wij zetten ons in voor kinderen. Specifiek met een handicap, kinderen met een rugzakje. En dit betreft een kind. En ook omdat het het ergste is wat je als ouder kan overkomen als het kind weg is, hebben wij op de app gevraagd, jongens, wie gaat meezoeken? In de hoop dat we het kind levend mogen vinden. Nou, we zijn motorrijders, trajekrijders, mensen met auto's en we hebben het hart op de goede plek voor de kinderen. Als de kinderen hulp nodig hebben, zijn we er. Verjaardagen, Kerstmis, Sinterklaas. Ja, en dit betreft dus een kind en dat gaat dus echt aan het hart. Dit is de plek waar hij als laatste is gezien. Dus we gaan een rondje om de flat maken. Daar komen we samen. En dan gaan we het bos in. Kijken of we ook maar iets vinden. De politie die is natuurlijk ook aan het werk. Is dat niet voldoende, denkt u? Ja, eerlijk gezegd denk ik van niet. Want als het voldoende zou zijn geweest, dan zou die inmiddels al toch wel gevonden moeten zijn. En de politie heeft natuurlijk niet zoveel mankracht als wat wij nu hier hebben om inderdaad ook echt op de kleine details te letten en de kleine dingetjes te zoeken. Een zwarte jas met